De waardvereniging het om de provincie vregen om op te treden in de bouw van die afgelopen, want, zo zeggen zij, het zal gevolgen hebben voor de natuur. De provincie zal altijd zeggen, nee, die gevolgen zullen er net wezen. De Raad van State zei nou, provincie, onderzoek je dat eerst maar eens beter, want we weten net wat de gevolgen van de uitstoot van bijgelijksdioxine wezen zullen. Dat betekent dat de provincie haar huiswerk op een nij maatje mat, een boppenslag voor de waardvereniging. Maar ja, de installatie van 150 miljoen euro staat er intussen gewoon. Sterker nog, hij draait ik op volle toeren. Het draait al enige tijd en er wordt gewoon afval verbrand hier. En Omrin, maar ook de provincie, hebben daarmee eigenlijk een heel groot risico genomen. De vergunningen zijn nog lang niet rond. Dit is het geval van de Natuurbeschermingswet. Er loopt ook nog een procedure over de milieuvergunning. Nou, een bedrijf neemt een enorm risico door gewoon maar door te gaan met bouwen, door een bedrijf in werking te stellen, terwijl de vergunningen nog niet helemaal rond zijn. Vraag is hoe het nou verder mat. De provincie is ontzet. De Raad van State liet Trotskiemerie in de uitspraak dat er wel een natuurbeschermingswet ontheffing onvregen worden mat. Dat zal tijd kosten, dat zal onderzoek kosten. En de vraag is, wat zal de provincie in de tussentijd doen? De oven terugdraaien laten of de boel stopzetten? Die provincie liet toen de eind van de middag schriftelijk weten dat Omrin zo gauw mogelijk de ontheffing op de natuurbeschermingswet onvregen mat. En dat het college deze dan kritisch bezien zal. Een van de deputeren wie beschikbaar voor een reactie. De oppositiepartij GroenLinks wil weten of de oven nou wil terugdraaien kan naar de uitspraak. En wil maar een Friese parlementaire enquête uitzieken hoe de vergunningverlening nou correct gingen is.